Welkom bij weekuitzending 17 van Kik TV. Er staat een hoop op het programma van de week. We hebben schoolvoetbal, we gaan gokken in de kerk, de visserij staakt. Maar nu eerst hebben we de Bonte Avond, act 6. Hier is Stay met Terza, Naomi en Brit. En ik heb dringend behoefte aan wifi. Wacht, ik zal even kijken op de TomTom. Gij gaat over 30 meter rechtsaf. Oké. Gij blijft hier. Nee, TomTom, we gaan door, hè. Gij blijft hier. We gaan door. Gij wordt niet eigenwijzig door. Gij blijft nu hier. Oké, dan blijven we hier, hè. Nu gaan we genieten van het liedje Stay. David van West. Just something you take, it's given. Round and around and around and around we go. Oh no, tell me now, tell me now, tell me now, you know. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay. Ooh, the reason I hold on. Cause I need this whole gone. For me you're the broken one, but I'm the only one who needed saving. Cause when you never see the light, it's hard to know which one of us is escaping. Not really sure how to feel about it. Something in the way you move makes me feel like I can't live without you. It takes me all the way. I want you to stay.
Dit jaar is weer het WK en wij houden onze eigen voetbalcompetitie, het SK. En het SK is natuurlijk sluiskampioenschap. Maar dat kan ook zijn de schoolkampioenschappen. Ja, dat kan ook. Welkom bij Kikker TV. We staan hier vandaag op het sportveld in Oostberg. Wij gingen een kijkje nemen bij het schoolvoetbal voor alle basisscholen in de gemeente Sluis. Wat bent u hier? Voor de hoofdplaat, de hoge plaat, heet die school. En hebben jullie al veel wedstrijden gewonnen? Ja, 1 met 6-0 en 1 met 1-0 en 1 keer gelijk gespeeld. En hoeveel wedstrijden moeten jullie nog spelen? Nog 3? Jongens, moeten we er nog 3 spelen? 2 nog. Nog 2 of 3? 2 of 3, weten we even niet. Maar en de meisjes die zijn ook aan het spelen. Maar die hebben 1 keer gelijk gespeeld, 1 keer verloren. En de laatste wedstrijd heb ik nog niet meegekregen. Die zijn aan de andere kant van het veld aan het voetballen, dus ik weet het even niet. En hangt er een goede sfeer bij jullie team? Ja hoor, het giechelt en het eet en het drinkt de hele tijd, zeg maar. En het legt over elkaar te rollen, zeg maar. Dus het is gezellig. Hebben jullie al veel wedstrijden gespeeld? 2'tjes. Gewonnen of verloren? 1 verloren en 1 gelijk gespeeld. En zijn jullie nog van plan om verder te gaan winnen? Ja, we moeten er strakjes nog 1 en dat is dan onze laatste. En als we die 3 punten meer hebben dan de tegenpartij, ik heb een kans om nog door te gaan dus. En als jullie in de finale bijvoorbeeld staan, gaan jullie dan winnen? Ja, tuurlijk. Hoeveel wedstrijden moeten jullie nu nog? Precies? Nu nog eentje. Nog 1. En hebben jullie nog een beetje zin om verder te gaan? Ja, zeker. Top! En heeft u veel wedstrijden al gefloten? Ik heb er nou 6 gefloten. En wat vindt u nou precies leuk aan om wedstrijden te fluiten? Ik vind voetbal een leuke sport, het is mijn sport. En ik vind het ook leuk als kinderen voetballen. En ook heel leuk als de meisjes meedoen. En doet u al lang scheidsrechter eigenlijk spelen? Al 30 jaar. En nog steeds super om te doen? Ja, nog steeds leuk om te doen. Zolang er maar geen ruzie is tussen de elftallen, dan vind ik het heel leuk. En als er wel ruzie is, ja, dan is het wat minder leuk. Maar goed, dat gebeurt ook wel eens, helaas. En tot nu toe, zijn er al veel ruzies geweest op de velden? Maar vandaag niet. Het is allemaal jeugd. De jeugd maakt geen ruzie, die voetbalt sportief. En die gaan voor de bal en dat is leuk. Dus het is wel heel gezellig, ook de sfeer hier. Ja, het is mooi weer. Heel veel moeders, heel veel opa's, heel veel oma's. Het is een geweldige sfeer nu. Van welke club zijn jullie? De hoofdplaat. En hebben jullie al veel wedstrijden gewonnen? Ja, eentje. Ja, 2. 2 wedstrijden. En hoe vinden jullie het om hier nou te spelen? Leuk. Hebben jullie al eerder meegedaan? Ja, vorig jaar. En hoeveelste plek hadden jullie toen? Derde. Zijn jullie nog van plan, mogen jullie nog meer jaren meedoen? Ja. Nee. Ja, ik nog 1. Ik niet. En bijvoorbeeld Jan naar Sven. En kom je dan nog wel supporter of ook niet meer? Ja. Met mijn vrienden. En jullie, hebben jullie het nog een beetje leuk? Ja. Ja.
De sfeer was geweldig en het weer zat heel erg mee. Dit was Kikker 2 voor vandaag. Tot de volgende keer! Jochem, ik zag dat ze van de week op het zwemmen van Defensie aanwezig waren. Weet je daar iets van? Nee, daar wist ik niks van. Ja, ik zag ook dat kinderen pistolen vasthielden en zo. Zo, is het niet een beetje gevaarlijk? Dat weet ik niet. Dan gaan we zo achterkomen of er gewonden zijn gevallen. Welkom bij Kikker TV. Wij staan hier op het schoolplein van het Spellingcollege en achter ons wordt een demo gegeven. En wij gaan een kijkje nemen. Waarom zijn jullie hier vandaag aanwezig? We zijn hier vandaag aanwezig om te laten zien dat we van de Landmacht 200 jaar bestaan vandaag, dit jaar. Ja, en daarom zijn we hier op een school aanwezig in Zeeland, vandaag in Oostburg. En dan gaan we wat laten zien. We hebben wat voertuigen meegenomen, wat wapens, wat spullen die we gebruiken. Om zo op de school de kinderen te laten zien wat we nou allemaal doen. En is het alleen vandaag of vindt het ook nog op andere dagen plaats? Vandaag is de voorlichtingsdag. Dat gebeurt eigenlijk op meerdere scholen vandaag. Morgen hebben we de open dag en dan komen we echt naar jullie toe. Dus jullie kennen ons normaal natuurlijk van de open dag op een kazerne. Dan kunnen jullie naar ons toe komen. En dit jaar is het eigenlijk omgedraaid omdat we 200 jaar bestaan. Nu komen we naar jullie toe. Dus er gebeuren verschillende dingen. We gaan een stukje rijden met voertuigen. We zijn ergens aanwezig, dan kunnen jullie komen kijken op een plein. Zulke soort dingen doen we eigenlijk morgen om te laten zien dat we aanwezig zijn. Dus iedereen is welkom even te komen kijken wat jullie nou eigenlijk doen? Ja, zeker, absoluut. We nodigen jullie graag uit en dat is ook eigenlijk de bedoeling, dat jullie ons juist kunnen zien en zien hoe belangrijk wij nou eigenlijk zijn voor Nederland. Wat vindt u ervan dat deze dag wordt georganiseerd? Ja, goed, voor de leerlingen is denk ik toch wel een keer een leuke ervaring om ook in ieder geval een keer in het echt die voertuigen te zien en die mensen te zien. En die kunnen daar ook leuk over praten. En zeker denk ik voor klas 2 die dan straks een keuze moeten maken. Ik ben daar zelf mentor van een basiskaderklas. Die moeten volgend jaar een richting kiezen. En die soldaten komen ook vertellen hoe ze daar dan ooit terecht zijn gekomen, welke studies ze gevolgd hebben. En voor de leerling kan het op zich ook wel een idee zijn van, god, dat is misschien iets voor mij. Dus dat was op zich, vond ik wel interessant om dat ook eens te zien. En vindt u dat het belangrijk is voor Nederland dat de landmacht er is? Ja goed, ik denk Nederland is maar een heel klein prutslandje natuurlijk. Dus als leger stel je dan eigenlijk heel weinig voor. Dus ja, je moet sowieso altijd samenwerken met andere landen om een grote leger te creëren. Om in ieder geval wat evenwicht te kunnen bieden tegen andere grote landen. Dus ja, ik denk dat Nederland wel een leger nodig heeft. Maar tegenwoordig met de bezuinigingen wordt het wel steeds kleiner. Maar ja, een leger op de been moet wel, een beroepsleger dat wel. Maar goed, heel groot voor Nederland hoeft dat voor mij niet per se te zijn. Nee. En heeft u zelf al veel geleerd op deze dag? Ik heb wel dingen gezien, ja. Ik heb nog nooit een mitrailleur vastgehouden. Ik geef dan zelf geschiedenisles, dus ik leg de leerlingen al eens uit hoe een musketgeweer werkt. Met een looie kogel, die moeten ze dan van de voorkant moeten laden. En het feit dat je dan na 2 keer vuren, dat het wapen zo warm genoeg is dat je dus niet meer kunt schieten. Dus dan met zo'n mitrailleur, om eens te zien hoe dat dan werkt, dan is wel heel erg een mooie ervaring om dat eens mee te maken. Ja. Wij vonden het vandaag heel interessant en het is natuurlijk ook heel leuk dat ze speciaal hiervoor naar ons toe komen. Tot de volgende keer! In de gemeente Sluis wordt een mini-roperun gehouden voor een goed doel. Wat voor een goed doel precies? Ja, iets van bedden voor mensen, we gaan speciaal stellages voor mensen die een beetje oud zijn of ziek, zoiets. Maar kijk het filmpje maar, gewoon wordt allemaal uitgelegd. Ja, dat is logisch. Rennen is niks voor mij.
Maar deze mensen doen het voor het goede doel. Kikker 2 rent mee. Ik ben Harry van den Broek, ik kom uit Breskens en ik regel het verkeer hier voor de Mina Roopwielen. En zijn er al veel langsgekomen? Ja, ik denk een stuk of 15, naar de 20, ik weet niet precies. Ja. Er zit ontzettend veel verschil tussen en dan ze waarschijnlijk in Aardenburg verkeerd lopen. Dus. En hoeveel teams zijn er? In totaal 26. Dus er moeten er nog een stuk of 10 langskomen? Ik denk het wel. Dus. En langs waar gaat de route overal? Dan gaan ze naar Sluis en dan gaan ze van Sluis naar Zuid-Zande, Roede, Breskens, IJsendijken en dan weer terug naar Rolburg. Oké. Ongeveer 60 kilometer. Gaat het goed? Ja, best wel. Zijn jullie nog niet misgelopen? Ja, wel 2 keer. 6 kilometer in totaal. Dus best wel veel. En waarom zijn jullie dan misgelopen? Ja, we hebben de verkeerde pijltjes gevolgd. Ben je al moe? Nee, want we hebben nog maar een klein stukje gelopen. En voor wat is de Mini-Europa dan eigenlijk? We halen geld op voor een goed doel en voor de stellen, voor bedden voor mensen die ziek zijn of oud zijn. En heb je zelf ook al veel gelopen of minder dan de rest? Ik heb iets minder gelopen omdat we verkeerd waren gelopen, maar nu is het lopen weer goed. Hoeveel kinderen zitten er bij jullie in het team? 8. En hebben ze ook allemaal al gelopen? Ja. Is het een lange tocht? Ja, best wel. 60 kilometer. En is het ook zwaar? Of ben je nog niet moe? Nee, ik ben nog niet moe. Hallo, wat doet u hier? Ik doe mee aan de Europa-run, maar niet als loper, maar als helper van de EHBO. En zijn er al gewonden gekomen? Nou, voor ze vertrokken hebben we al iemand met blijn, een blaar, maar dat is nu verder nog niet. En er is ook nog niemand die of nu in de auto zat waarop het nu wel mee gaat? Nee hoor, het gaat allemaal heel goed. Het is lekker weer en ze lopen allemaal lekker soepel, dus het gaat allemaal heel goed. En zitten er ook nog op andere plaatsen EHBO'ers? Ja, er zitten overal op de posten zitten er EHBO'ers. Ja, wat doe jij hier eigenlijk, want je rent niet mee? Nee, dat klopt. Ik zit samen met de Perkas zitten we in de volwagen. Als er mensen uitvallen om dan erachteraan te gaan. En is er ook al iets gebeurd wat niet de bedoeling was? Ja, er was een groep of 2, 3 die was richting Maldegem gelopen, maar dat is terug ingehaald. Dus daar hebben wij ook gezeten, maar hoe kan het dan dat die daar zaten? Er was een andere vereniging of organisatie die had dezelfde pijltjes gehad op een andere richting. Vind je het leuk? Ja. En heb je al veel gelopen? Ja, best wel. Zit je ook al over de helft? Volgens mij nog niet. Oké, en voor wat is het geld wat jullie ophalen? Ik dacht voor mensen, voor bedden. Voor speciale bedden voor oudere mensen. Hoeveel meter ren je per keer? 1 kilometer, 1000 meter denk ik. En heb je al vaker meegedaan? Vorig jaar in groep 8 nog een keer. Ja. En is het nog steeds zo leuk?
Ja, het is eigenlijk leuker. Omdat ja, je zit met nieuwe kinderen die je niet zo lang kent. Maar het is ook veel leuker. Het is een andere route en ja, alles is gewoon leuker. Na 60 kilometer lopen en voor sommigen nog een omweg in België was het weer voor vandaag. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Het is alweer 2014. Tijd gaat toch snel, hè? Ja man, echt heel snel. Gewoon als je ziet wat voor technologie er allemaal is bijgekomen de laatste jaren. En weet je wat je tegenwoordig kan doen? Nee. Kan je pinnen met je hand. Pinnen met je hand? Pinnen met je hand. Maar dat moet toch sowieso met je hand? Je kan toch niet je pasje erin steken met je voet? Ja, dat is waar, maar nu is het zeg maar, je hebt niet eens een pasje meer nodig. Doe gewoon met je hand zo, voor een scanner of zo. En dan pin je gewoon. Wauw, dat moet ik echt wel even zien. Welkom bij Kikker TV, met weer een nieuwe kikkerstelling. We betalen nu wel met contant geld en met de bankpas. Maar wat als we konden betalen met onze hand? Ik vind het niet zo'n goed idee, want ik denk dat er vaak problemen gaan komen. Met bijvoorbeeld dat verkeerd gescand wordt of zo. Dus ja, ik denk dat het niet zo'n goed idee is. Ik weet niet. Moet ik eens over denken. Dus, het zou kunnen, maar het lijkt me toch raar. Iedereen heeft andere lijnen. Ik veronderstel dat het daarop werkt. Dat is eigenlijk als een duimafdruk of een oogiris-scan. Ja, kan. De vraag is wat gebeurt er met informatie die erop komt natuurlijk. Hè. Dat is altijd de vraag over de privacy. Heeft het daar invloed op, ja of nee? Nou, ik moet zeggen dat het voor mij eigenlijk niet nodig is. Al die technische snufjes, gewoon de ouderwetse methode om te betalen, vind ik wat mij betreft prima. Oké, en waarom vindt u dat fijner of prima? Nou, je ziet af en toe wel eens die series en dan zie je dat mensen met hun... het wordt allemaal zo... Ja, het is dan wel persoonlijk omdat jouw handpalm moest zijn, maar... Ja, dan zie je af en toe dat in die horrorseries dat er mensen hun ogen uitgesneden worden of zo om dan te betalen. En denk van straks dan gaan ze met jouw hand betalen. En dan, nee, ik vind voor mij hoeft het niet. Gewoon lekker normaal, de oude vertrouwde methode. Dan komt er een apparaat dat alles herkent van de handpalm. Ja, wat gebeurt daarmee? Hè? Ja, maar dat is even onderzocht worden. Het kan simpel zijn, een gemakkelijk handdruk hebt. Natuurlijk, je kunt gemakkelijk een gipsafdruk maken van iemand en dan kan je gewoon een rubber handschoentje maken. Tjak, dan betaal je met iemand anders zijn hand. Ja, wel veiliger dan met contant geld of met een bankpas. Maar het is denk ik gewoon een kwestie van tijd voordat er iemand weer iets op vindt om dat te omzeilen. Ja, ik weet niet. En dan heb je de keuze niet meer. Ja. Hoe je betaalt. Je moet de keuze blijven hebben, verstandig. Ja, voilà. Ja. Je moet de keuze blijven hebben tussen hand, oog, whatever, of cash of kaart. Die keuze moet je blijven hebben. Maar ik vrees dat die keuze niet lang meer zal duren. Volgens dat we al gehoord hebben, zal het klein geld toch wegvallen en geld gewoon ook wegvallen. Dus dan zal het dan enkel de palm worden of de ogen of weet ik wat. En dan, ja, daar staan dan de gangsters weer klaar om iets uit te vinden om andere mensen geld afhandig te maken. Hè. Maar ja, dat zijn de belastingen ook. Hè. Dus, Nou, ik vind het een stuk handig met je hand, want die kan je nooit kwijtraken. En niemand kan het stelen. Het is je eigen, dus niemand kan het van jou afpakken. En als je geen helpt, dan kan je het niet gebruiken. Maar als je het wel hebt, is het wel een stuk handiger. Want je hand kun je nooit vergeten, je pas wel. een hand is al gevoelig. Hè, zo van, ja, dat is al persoonlijk, vind ik zo. Een kaart is een kaart, dat kan, ja, mijn hand.
is van jezelf. En dan komen ze dichtbij, denk ik. Dat zit in de persoonlijke sfeer van iemand al, dat komt al dichtbij. Hè? Het kan gevoelig zijn. Dit was weer de kikkerstelling. Mensen vonden het niet zo veilig, maar het was natuurlijk wel handig. Tot de volgende keer. Ik vind het geen leuk idee. Nee? Nee. Wat je ook met je handen kan doen, is natuurlijk een beetje kaartspelen. Wat trucjes en zo doen. Kies een kaart uit. Laat hem niet aan mij zien, maar wel aan de camera. Ja, is goed. Oké. Mag je deze kaart terugstoppen in mijn deck? Goed zo. Alsjeblieft. En ja, ik weet niet waar die zit. Dus ik ga hem gewoon random shuffelen. Of schudden, weet dat? Ja, kan allebei. Kan allebei. Oké. Is dit je kaart? Nee. Dat is hem niet. Gaan we nog een paar keer schudden? Is dit je kaart? Nee. Ook niet. Nou weten we allemaal dat de derde keer wel altijd lukt. Dat is een trucje die iedereen kent natuurlijk. Dit is je kaart. Nee, sorry. Het is mij niet. Oh. Stef is hier misschien toch veel beter in ja, ik denk dan wel. mij. Ja. Kijk, was dat die kaart? Dat is mijn kaart. Wauw. Ja. Dat doe je echt goed. Dank je. Ja, maar laten we gewoon naar het casino gaan. We zijn veel beter. Ja, of we laten het casino naar ons toe komen. Ja, ik mag toch niet mee. Welkom bij Kikker TV. Bent u het ook zo zat om steeds ergens ver weg heen te gaan als u een feestje wil vieren? Waarom laten we niet gewoon het feestje naar u toe komen? Wat dacht u van Zeeland Casino? Gokken bij u thuis. Was dat cool? Wie bent u en wat zijn we hier vandaag precies aan het doen? Ik ben Minse Zwerver. Dit is een personeelsfeest van een bedrijf uit IJsendijk. Het is de verjaardag van de eigenaar en de verjaardag van zijn dochter. En ze hebben mij gevraagd van Zeeland Casino om de avond ja, zeg maar wat entertainment te geven, te bieden. Zeeland Casino, wat kan ik me daar precies bij voorstellen? Zeeland Casino is een bedrijfje, is pas opgericht voor feesten en partijen. Bedrijfsfeesten, personeelsfeesten, maar ook verjaardagen, etc. Op locatie. Dat wil zeggen, we komen met speeltafels, poker, roulette, blackjack en dat soort tafels. Komen wij met een fantastisch mooie bus, die helemaal bestickerd is, zoals het hoort, naar de locatie toe. We bouwen daar een casino op en we maken er een feestje van voor de gasten. Daar staan 2 casinotafels. Jullie hebben allemaal bij de binnenkomst dollars gekregen. Ongetwijfeld vragen jullie af, wat moet ik daarmee, wat kan ik daarmee? Nou, vanaf dit moment is het casino geopend. Dat wil zeggen, jullie kunnen met je dollars naar de speeltafels gaan op elk moment vanavond. En die kunnen jullie inwisselen voor fiches. $150 hebben jullie gehad, dat zijn 30 fiches. Dat kunnen 30 vijfjes zijn of 15 tientjes, dat is opgeteld 150. Blackjack en roulette. Hebben jullie vragen? Snappen jullie het niet? De charmante dames en ik leggen precies uit hoe het werkt. Schroom niet, dus kom even kijken en ga vragen als je het niet snapt. Ik maak er wel een spelelement van in de vorm van toernooi. De mensen krijgen bij binnenkomst dollars. Daar mogen ze mee spelen. En bijvoorbeeld degene die de meeste dollars heeft, ja, die komt in aanmerking voor een leuke prijs. We werken ook toe naar een finale tafel, als het ware.
Hadden jullie een casino verwacht vanavond? Nee, ik niet. Wat hebben jullie gespeeld vanavond? Ik heb net de roulette gespeeld. Ja? En wat vond je ervan? Ik vond het erg leuk initiatief om het op deze manier, op een verplaatsbare manier te doen eigenlijk. Ik heb de Blackjack gespeeld. Ja. Dat was ook een leuk spel eigenlijk. Ja. Ik had nog nooit gespeeld. Dus. Ja, ondanks dat het niet echt veel geld had, vind je het toch een beetje spannend? Ja, toch wel. Het is gewoon ja, eigenlijk leuker zonder echt geld. Dan gewoon met vrienden een beetje. Wat vind je ervan? Het wordt gegokt. Ik vind het eigenlijk wel leuk. Ik heb het zelf nog nooit gedaan. Maar voegt wel iets toe aan het feestje, vind ik. Dus zeker leuk. Dus wil jij een feestje geven en hou je van gokken, zorg dan dat het Zeeland Casino erbij is. Gokken kan tegenwoordig zelfs ook gewoon in de kerk. Halleluja! Hou je ook wel eens van een lekker visje? Ik hou ook wel eens van een lekker visje, ja. Wist je dat ze ook staken in de visserij? Nee, dat wist ik niet. Nou, we gaan het allemaal aan Jan Albrechts vragen. Oh. Welkom bij Kikker TV. De vissers verdienen steeds minder aan hun vis en moeten steeds meer gaan betalen voor hun olie. Wij gaan vandaag in het Visserijmuseum kijken wat zij daarvan vinden. Jan, hoe gaat het nou in de visserij? Nou, het gaat eigenlijk helemaal niet zo goed. We krijgen lage prijzen op de afslag. Gasolieprijzen en andere materiaalkosten, die reizen de pan uit. Dus de inkomsten en de uitgaven die zijn niet meer in balans. En daarom zijn ze er ook 2 weken geleden een staking uitgebroken. Spontane staking onder de vissers. Oké, en wat krijg je nou ongeveer voor een kilootje schol of zo? Geen gulden, minder dan een gulden. Maar in de supermarkt of in de detailhandel, ja, dan betalen wij de hoofdprijs. Dan is het tegen de €10 voor een kilo. En de olieprijs is natuurlijk ook ontzettend duur. Weet je ook ongeveer hoeveel dat... Ja, dat is een 80 eurocent. En dat is zonder btw en zonder andere belasting. Dat is ook hoog. Het is maar net zoveel als een kilo schol, bijna. Ja, dus als je 30 ton gasolie erdoor draait, dan moet je eerst 30 ton schol vangen, wil je rond zijn. Ja, dus het vissen kost nu eigenlijk gewoon geld? Als je weer gaat vissen, dan moet er elke week geld bij. En dat is niet vol te houden. En weet je ook wat voor bedrag dat ongeveer per week zal zijn? €1000, maar sommige rode kotters wel €5000. Ja, dat is €5000 per week. Per week, negatief. Negatief, en dan ben je nog maar een week verder, hè? Dan kan je nagaan als je een jaar... Volgende week is weer hetzelfde verhaal met die lage prijzen. En hoeveel weken vissen ze per jaar? 40. Nou, reken maar uit. Ja, dat komt niet goed. Nee, dat is niet maar goed. Als je in de haven kijkt, dan kan je het resultaat zien. Ja, de haven is leeg. Schepen die worden verkocht naar de offshore of liggen gewoon stil weg te rotten. Er zijn heel weinig schepen op het water op het moment. Want als je gaat vissen, dat kost geld. Ja. Dus als je in de haven blijft liggen, dan heb je minder verlies dan als je gaat vissen. En die vissers kunnen niet gewoon zelf de vis gaan verkopen? Dat wordt aan getocht natuurlijk. Maar zover is het nog niet. Dat mag ook niet ook. Hè. Als je lid zit van de producentenorganisatie, dan mag je dat niet zo verkopen of zo. Dan krijg je gewoon een fikse boete. We hebben een aanlandplicht hier.
in Nederland. Dus elke vis die je vangt, moet je aanlanden op de vismijn. En als je het niet doet, krijg je gewoon een fikse bekeuring. Ja, je vergunning wordt niet getrokken, dus dan ben je helemaal uitgevist. Overigens, hier in Breskens is er niet gestaakt. Maar hier zijn de vissermannen zo warm. Dat kunnen ze er helemaal niet permitteren om te staken. Oké, en het komt gewoon omdat ze zoveel bij moeten leggen elke week. Dus ze zijn toch die maandag of die zondagavond toch maar gaan varen. Dus geen staking, gewoon doorwerken. Gewoon doorwerken, maar het is geen oplossing voor die lage prijzen. We staan hier bij een helemaal kastje met allemaal namen erin, maar wat stellen die namen precies voor? Nou, dat zijn de namen van de vissermans die zeer vertrokken zijn, maar die zijn niet levend teruggekeerd. En dat is sinds 1900 en dat zijn er een heleboel. Die lamp die daar bovenop staat, dat is bijzonder, dat is van de Brescia 16 het vislicht. Die Brescia 16 die is in 12 januari 1971 is die vergaan, er waren geen overlevenden. Maar die lamp die is te later door duikers van de marine, is die veilig gesteld als bewijs dat het schip vergaan was. De vissers hier in Breskens hebben niet gestaakt, maar zijn er echt niet blij mee. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Dit was Kikker TV. Bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Huh? Wat gebeurde er net? Het leek net of ik opeens in een hele andere dimensie zat. Ja man, ik vond het een beetje eng hoor. Zullen we maar gewoon stoppen met de weekuitzending? Ja, laten we dat maar gewoon doen. Tot de volgende keer. Tot de volgende keer.